Heel veel mensen die vragen van is het exact hetzelfde als in de sneeuw? Je hebt geen hobbels, hè? Je kunt oneindig blijven skiën en snowboarden. Maar het is vooral technisch wat moeilijker. De rolbaan, of soms noemen we het ook een rolpiste, dat is een Nederlandse uitvinding. Want in Nederland hebben we geen bergen, dus daar moet je wat op verzinnen. En in feite is het gewoon een hele grote lopende band. En daarbovenop zit dat noemen ze een skigras, eigenlijk snowboardgras is dat dan. En dat is een soort hoogbolig tapijt, een soort kunstgrasachtig iets. En die heeft dan eigenschappen dat je wel erop kan glijden. En als je het boord op zijn kant zet, zeg maar, dan heb je grip. De band die gaat omhoog en je rijdt naar beneden. En op die manier kun je eigenlijk oneindig blijven rijden. Zo'n baan die is verstelbaar in snelheid. Dus je kunt de baan heel snel laten draaien. En dan rijd je wat sneller naar beneden. Je kunt hem steiler zetten, je kunt hem vlakker zetten. En op die manier kun je alle soorten pistes kun je simuleren. Nou, de baan die wij hier hebben, die is verstelbaar in de hellingshoek. Dus je begint op 10 graden en maximaal 18 graden. En als je 18 graden is, dan komt hij bij ons tot aan het plafond. Hij wordt continu nat gemaakt. Dat heeft eigenlijk twee redenen. Enerzijds, als het heel droog is en je glijdt heel erg hard, dan wordt het hartstikke warm. Dus dan gaat het belaak van je boord die gaat eraan. Dus eigenlijk is het om te koelen. En daarbij heeft het ook een positief effect op de glij-eigenschappen. Je hebt verschillende soorten afmetingen in Nederland. Vroeger hadden ze banen die waren 4 meter breed en 7 meter lang. Dan sta je met maximaal 2 mensen op de baan. Of er zijn tegenwoordig 5 en 9 veel gangbaarder. Dan kun je met z'n drieën, maar dan is het al wat drukker. Deze banen die wij hier hebben, dat is 6 bij 11 is dat. Die zijn eigenlijk gebouwd om met 4 personen tegelijk op de baan te staan. Maar wij doen het altijd met maximaal 3, soms 2. Dan heb je veel meer ruimte. Als het niveau ongeveer het gelijk is, dan kan dat prima. Maar we proberen de lessen altijd zo in te delen dat mensen van hetzelfde niveau bij elkaar zitten. Mensen die net beginnen, dan staat de baan wat langzamer of je moet even oefenen hoe het met vallen is en bepaalde oefeningen. Voor de meer gevorderde snowboarders staat de baan weer wat sneller. Dan is je afgestemd op het niveau. Je hebt dan een balk waar je aan vast zit. Dus ook makkelijk voor als je eerst even wil leren, zeg maar, kun je even vasthouden. En we hebben nog een extra balk, we hebben zelfs 2 balken, die kun je dan halverwege de baan zetten. Zodat de mensen dat je op meerdere plekken kunt snowboarden. En je kunt ook bijvoorbeeld even een stukje naar boven dat je aan de andere kant van de balk terechtkomt. Dus je hebt meerdere functies waar je die balk voor kan gebruiken. Maar het is gewoon eventjes een hulpsteuntje om te blijven staan. Je hebt altijd wel een instructeur nodig bij de baan. Ten eerste om natuurlijk tips en tricks uit te leggen. Maar die moet ook de baan aanzetten en de baan uitzetten. En hij kan er met een afstandsbediening, die heeft hij altijd in de hand op de stopknop. Mocht er iemand vallen, of bijna vallen, dan zet je hem meteen stil. Zodat de kans op blessures minimaal is. En daarnaast zitten er ook nog allemaal veiligheidssensoren op de baan. Zeg maar. Dat is iemand die door een bepaalde sensor heen gaat hij ook automatisch uit. Het is allemaal bedoeld om te zorgen dat het zo veilig mogelijk is. Heel veel mensen die vragen van is het exact hetzelfde als in de sneeuw? Er zijn heel veel overeenkomsten, maar er zijn ook een aantal verschillen. En dus in eerste instantie, je hebt geen hobbels. Je kunt oneindig blijven skiën en snowboarden. Maar het is vooral technisch wat moeilijker. Enerzijds maakt het dat wat lastiger. Dus als je al een beetje in de sneeuw kan snowboarden en je komt op de baan, dan word je eventjes weer, kom je met de voet op de grond te staan. Dus het is toch iets moeilijker dan het lijkt. Maar anderzijds is het ook wel goed, want je werkt heel goed aan je techniek. En je leert ook bijvoorbeeld heel goed gewoon rechtuit glijden. Dus degenen die hier op de baan hebben het geleerd of veel hebben geboord, zeg maar, die smalle paadjes in Oostenrijk of zo, easy.